Als Rode Kruis is natuurlijk een wereldwijde organisatie en we hebben wat we noemen de Global Search Tools klaar. Dat zijn eenheden die wereldwijd kunnen worden ingezet. En het zou dus best kunnen dat bij een hele grote ramp het Rode Kruis Aruba een beroep moet doen op die eenheden. Zoals u hier ziet, we hebben Emergency Response Units. Daar kun je na een training lid van worden. En vervolgens kun je wereldwijd worden ingezet. 2 mensen op Aruba hebben die training gehad. En er zijn verschillende mensen in de regio die dan wereldwijd op pad kunnen. Op Aruba zou je ze ook tegen kunnen komen bij een grote ramp. Dan hebben ze niet het logo van Rode Kruis Aruba, maar dan ziet u het Internationale Federatie of de Red Cross logo. De Rode Kruis en de Rode Halve Maan. En daar zijn deze mensen dan aan herkenbaar. Zodat u weet van dit zijn internationale experts die komen hier om ons te helpen. Maar we zijn er wel allemaal we maken allemaal deel uit van dezelfde Rode Kruisfamilie. For me, it's really about developing needs assessment and disaster assessment. So what Irma taught us, especially Irma, taught us about ensuring that whatever we present to the general public, that they actually have value for it. So, for example, we are doing our Home Repair 2 project, and what we did initially was we didn't really do a full needs assessment, but around this time we focused more on that aspect. Why is the need to have more homes being fixed? And once we focus on that aspect is when we really fulfill public value. So now we're going to have a Home Repair 2 project and we're going to be building way more homes. Fixing roofs. Let me be very particular. Fixing roofs, not building homes. What we realized as well too is that we need to do a lot more public awareness campaigns. So what we're focusing on now is talking about preparedness more than actually response and recovery. So what you need to do as a household to get prepared for not only hurricanes, but for flooding, for example. So 2020 and beyond is going to be a lot of sensitizing campaigns. Additional to that, we are going to do community-based first aid, teaching the general public very simple basic skills on how to prepare yourself and do very early response activities as well. So with first aid, let's say your aunt have a cut, how do I medicate that so it doesn't become worse, for example? So you become a first responder in a certain sense. Bij Arubiano, Amita Farabukhout.